The home point has been updated. Please check it on the map. Vandaag bespreek ik de functie Master Shots, die beschikbaar is op de Mavic Air 2S, de Mini 3 Pro en de Mavic 3. Wat zijn Master Shots? Eigenlijk zijn het door de drone aan elkaar geplakte quickshots. Om Master Shots te kunnen selecteren moet de drone in de lucht zijn en wel hoger dan 2 meter. Kies eerst de resolutie 1080p, 2,7K of 4K. Het aantal frames per seconde is niet instelbaar en is standaard ingesteld op 29,97 frames per seconde. Belangrijk is nu om even te kijken bij de shooting priority bij camera. Hier kun je kiezen tussen obstacle avoidance en composition. Kies je hiervoor obstacle avoidance, dan kunnen er tijdens het vliegen propellers in beeld komen. Obstacle sensing capabilities will be enhanced. Propellers might appear in camera view. Dit komt omdat de drone er van alles aan zal doen om met behulp van de sensoren een botsing te vermijden. De drone zal naar voren blijven wijzen, terwijl de camera naar links of naar rechts draait. Zo kan het gebeuren dat de camera zo ver verdraait dat de propellers en soms zelfs een pootje in beeld komt. Wil je dit niet, dan kun je composition inschakelen. En nu blijft de camera altijd recht vooruit kijken en zijn de sensoren dus minder effectief. Hier kies ik voor composition. Selecteer met de plus of met een box een onderwerp. Open het Estimated Flight Time menu. Hier kun je de breedte, de lengte en de hoogte van de Master Shots instellen in de vorm van small, medium en large. De Estimated Flight Time geeft de tijdsduur weer die nodig is om de gewenste Master Shots te vliegen. Klik op Start om de Master Shots te starten. 3, 2, 1. De drone zal zich eerst positioneren en begint dan met de Master Shots. De camera start automatisch. Wanneer de drone gereed is, keert hij automatisch terug naar het beginpunt en blijft daar hoveren. Hier nogmaals dezelfde Master Shots, maar nu met obstacle avoidance ingeschakeld. 3, 2, 1.
Aan het eind van de Circle Far modus komen rechtsboven en rechtsonder de propellers en poort in beeld. Op het beeld van de drone is het nog duidelijker te zien. Hier nog 2 voorbeelden van propellers en pootjes, echter op een andere locatie. Mastershots kent 3 verschillende modus: Portrait, Proximity en Landscape. Portrait is voor dichtbij, Proximity is in de nabijheid en Landscape is voor veraf. Het eerste deel op de dijk van de Waddenzee was een mastershot in Portrait mode. Ik vlieg nu naar een deel van het landschap waar ik een Landscape mode wil uitvoeren. Na het selecteren van een groene box bepaalt de drone of het een proximity of een landscape gaat worden op basis van het geselecteerde doel en het afstand tot het doel. Ik kies hier voor composition, want er zijn geen obstakels om de drone heen, dus ik durf rustig te vliegen met wat minder sensorbeveiliging en heb geen propellers in beeld. Selecteer een ruime box. Zet de width, length en height allen op large. De estimated flight time is nu opgelopen naar 3 minuten. 3, 2, 1. De drone positioneert zich nu en daarna start Mastershots automatisch. Nadat de camera is gestart, verschijnt op de kaart de route die de drone gaat vliegen. De blauwe pijlpunt stelt de drone voor en kun je zien bewegen. Belangrijk is nog om te vertellen dat een mastershot in uitvoering op ieder moment gestopt kan worden door op de rode knop met de X of op de Return to Home button op de controller te drukken. De drone blijft dan hoveren op die plaats waar je hem hebt gestopt. Het gemaakte videobestand wordt als een MP4 of als een MOV-bestand weggeschreven op de SD-kaart. Die kan gewoon thuis gedownload worden en daarna bewerkt in bijvoorbeeld Premiere Pro.
Een andere mogelijkheid is om de video op locatie te bewerken en te uploaden naar Facebook, Instagram of iets dergelijks. Druk daartoe op de play-button vlak onder de recordknop. Die mogelijkheid echter zal ik hier niet verder uitwerken. Wanneer de mastershots gereed is, stopt de camera en vliegt de drone terug naar uitgangspositie. Op de kaart wordt de gevlogen route nu blauw weergegeven. Hier even een paar korte scènes aan elkaar geplakt. De RTS blijft een fantastische drone.